witte man in zwit op reden sint Jalvernij. Persoonlijk record, wat is zijn doel? De allerbeste. Waarom stiert de vaak kwalijk in klein op haar mooiste klimpje in het felle licht? Wat is haar doel? De allermooiste. Waarom als de zakenvrouw de moordindustrie dan geeft mij de concurrent? Wat is haar doel? De allergrootste. En ik zit je tevreden, maar er iets op mijn spoor. We hakken in de streep bij je oren. U het leefde, net omdat het maar kind te fietsen, maar de schat. Als een makje voetballen wordt, ze stoppen hem misschien heel neer. Maar liever dat nog, als ze kwart voor de kop is de populist, want dan had het toch kreeg mijn boodschap gemist. Maar liever dat nog, als ze kwart voor de kop was de populist, want dan had het toch kreeg mijn boodschap gemist. Maar liever dat nog, als ze kwart voor de kop was de populist, want dan had het toch kreeg mijn boodschap gemist. Maar liever dat nog, als ze kwart voor de kop was de populist, want dan had het toch kreeg mijn boodschap gemist. Maar liever dat nog, als ze kwart voor de kop was de populist, want dan had het